Hé, kinderen, hebben jullie dat gehoord? Een stokfluit van een boot. Dat zou wel eens de boot uit Spanje kunnen zijn, met Sinterklaas aan boord. Ja, en ik zie hem uit de verte al staan. Zingen jullie even met ons mee? Zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zo, en nu maar afwachten of Sint-Nicolaas dit jaar bij jullie op bezoek komt. Zijn jullie allemaal heel braaf en oppassend geweest? Hé, wat hoor ik? Er wordt op de deur geklopt. Misschien is het hem wel. Daar wordt aan de deur geklopt, Zacht geklopt. hard geklopt. Daar wordt aan de deur geklopt. Wie zou dat zijn? Wees maar gerust, mijn kind, ik ben een goede vriend. Want dan ben ik zwart als roet, ik meen het wel goed. Ja hoor, Sinterklaas staat voor de deur. En Zwarte Piet is er ook bij. En als hij nou straks de kamer binnenkomt, dan zingen jullie natuurlijk. Sint-Nicolaasje, kom maar binnen met je knecht en we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u wel even tijd voordat u weer naar Spanje rijdt. Sint-Nicolaasje, kom maar even bij ons aan en laat uw schimmeltje buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En voordat jullie nou misschien een cadeautje krijgen uit die grote zak die Pieter bij zich heeft, zullen we eerst nog maar even een liedje zingen voor Sint-Nicolaas, hè? En weten jullie wat hij nou heel erg mooi vindt? Zie de maan schijnt door de bomen, makker staakt uw wild geraas. Heerlijk avondje is gekomen, het avondje van Sint-Nicolaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gaat. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gaat. Zeg kindertjes, het is best mogelijk dat Sinterklaas niet bij allemaal op bezoek komt. Hij is al heel erg oud. En er zijn zoveel kindertjes die hij moet bezoeken. Maar jullie hebben natuurlijk je schoen klaargezet bij de schoorsteen. Wat zingen jullie dan? Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, breng wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Sinterklaasje, bonne, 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 gooi wat in mijn lege tonnen, gooi wat in de huizen, we zullen grappelen als muizen. Zeg kinderen, weten jullie nou wel waar al dat lekkers en speelgoed vandaan komt? Nou, dat zit allemaal in die grote zak. Ja, en ik heb wel eens gehoord dat hele stoute kindertjes door Zwarte Piet in die zak mee naar Spanje worden genomen. Maar jullie vast en zeker niet, hè? De zak van Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas. De zak van Sint-Nicolaas. O jongens, jongens, het is zo'n baas. Daar stopt hij, daar stopt hij, daar stopt hij blij van zin. De hele wereld in. De zak van Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas. De zak van Sint-Nicolaas. O jongens, jongens, het is zo'n baas. En als jullie nu vanavond je schoen hebben gezet, dan moet je morgenochtend eens gaan kijken of er wat in zit. En als dat zo is, dan zing je vast en zeker. Oh, kom maar eens kijken, wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste Sint. Een
pop met vlechten in het haar, een snoezig jurkje kant en klaar. 3 kaatsenballen in een net, een letter van banket. Oh, kom maar eens kijken, wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste Sint. En als Sinterklaas bij je thuis is geweest, ja, misschien heeft hij wel over het dak gereden, dan zingen jullie allemaal als hij weer weggaat.